Even waarom nou het waar van justerjoen. Hier en daar zelfs wat hele lichter aan. Het stelde net volle voor. En juwet, het wie een kwestie van zinnen, bewolking en een frisse wind uit het noorden en noordwesten mooi. Maar het zeewater had nog een temperatuur van 18, 19 graden, dus echt koud wordt het dan net. Wel, joen en vannacht meer en meer opklarings. En daar toch een temperatuur zo tussen de 8 en de 10 graden op het vasteland. Kust- en waardgebied zo'n 12, 13 graden. En de wind komt nog altijd uit het noorden en het noordwesten mooi. En die is zwak of matig. En als we dan zeggen de morgen, dan hebben we morgen daar maar bewolking, maar zinnen. Ik denk de meeste zinnen in de midden en de temperaturen 18 of 19 graden. Ja, er streamt nog heel iets wat koelere lucht aan van de zee. En de wind komt dan niet uit westelijke richting en is zwak of matig. Hoe het bewolkingsprutsen, die komt vooral morgen en morgen nacht toe. En een kind daar wil eens een beetje ruim uitvallen. En dat brengt me bij het fruitschock. Op vrijdag, ja, toch wel een dag maar meest bewolkt waar. Kon ze op wat hele lichte ruim. Ja, ik denk net dat het droog blijft. En de temperaturen zijn 18, 19 graden. Maar dan komt het weekend en dan is het volop simmerwaar. Wat simmerwarmte. Op sneeuw, maar zinnen, maar flink wat zinnen. Wordt het zo'n 23 op plakken op 24 graden. En op sneeuw wordt het zo'n 24, 25 graden. En dan kun je de 26 ik op de thermometers komen. En als dat dan je simmerwaar is, het wordt snel een top simmer stroomdag. Want de zinnen is er flink bij. Wat? De hele dag denk ik haast. En hoe het verder komt, tak een beetje, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.